Er staan in Friesland nog zo'n 60 oudere wiemoen van het type dat just toen omvoel bij Jorwert. De eigenaars willen de verouderde moen graag vervangen, terug nijen, maar krijgen nota geen toestemming van de provincie. Het gaat om wiemoen van het merk Lagerwij uit de jaren 90. Just er omvoel bij Jorwert zijn moenen voor slijn onverwacht door de dik. In maart dit jaar badde dat ook al een keer bij Kleester Littlem. De meeste eigenaars van zulke moenen willen heel graag een nieuwe moderne moenen plaatsen. Het zal een tikje groter moeten. En wij zullen er aan wennen moeten dat wij wiemolens van wat een grotere soorten in Friesland draaien zijn in de toekomst. Dat kan eigenlijk haast net missen. Maar het moet we mogelijk worden, zodat de alle mensen die naar zo'n wiemolen draaien, denken, deze draait ik van mij. De wiemoenen wordt op zijn minst 2 keer in het jaar controleren. Bij de moenen in Jorwert waren dat in september voor het laatst. Rekenen we erop dat deze jongens die dat doen, die doen hun vak ongelooflijk serieus. Dus het is net alleen maar een vinkje bij de dingen zetten. Nee, ze gaan die dingen ongelooflijk goed naaien. En als er ergens iets net vertrouwd wordt, dan wordt het vervangen. Maar ondanks dat is helemaal een auto. Ik zei, je kan je auto zo goed mogelijk onderhouden en we hebben APK. En desalniettemin kunnen we wel eens wat stikken gaan. De provinciale politiek zal in kwarten praten over hoe het verder moet met wienenergie in Friesland. Een wiemolen die het omdondert is zelfs geen reclame voor de sector. De orde Lagerwijs willen ze Jonkelietse kwetsbaar. De eigenaars willen ze heel graag vervangen door sterkere, hegere, nieuwe wiemolens. Maar de provinciale politiek jouwt er ontnota geen ruimte voor. Eén ding is wis, daar hebben we de komende winter nog een heel soort praat over wienenergie.